Goedemorgen. We willen graag beginnen met de IBOP van 28 september hier in Warga. We hebben de eerste deelnemer in de baan. Nummer 1, Jitske Sanne van de Lingenhof met Zoe Kuitjes. Zoe, als je zover bent, mag je beginnen. Succes! In ieder geval.
hebben gekeken naar nummer 1, Jitske Sanne van der Lingenhof. Netjes voorgesteld, Zoe Kuintjes. We hebben toch wel dat het paard een mooie houding, maar mist in alles eigenlijk nog te veel kracht. Stap heeft hij toch wel heel veel moeite om dan zuiver te blijven, vooral zo aan het eind als hij wat moe wordt. De draf ook, mist de draagkracht en afdruk. Galop heeft wel voldoende sprong en bergop, maar ook daarin moet hij wat tempo hebben om in balans te blijven. We hebben de volgende cijfers: stap 6, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 7, maakt de totaalscore van 70,5. We gaan door met nummer 2, Jort de H. met Patricia Bieleveld. Patricia, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar Jorte de Haar met Patricia Bieleveld. Een paard wat heel imponerend is. Heeft heel veel houding. Ook wel heel veel balans. Maar is nog vrij gespannen. En er zou nog wat losser mogen in de bovenlijn. In alle 3 de gangen ook. In de stap het eerste gedeelte eigenlijk correct. En vlijtig. Maar we zien ook wel na de galopade dat hij dan toch kort lang gaat stappen. Dus dan verliest hij dat stukje takt eigenlijk. Dat kost je in de stap best wel wat punten. De draf ook heel imponerend. Heeft nog wel wat snelheid nodig daarbij. Het achterbeen zou nog wat mooier onder mogen treden. De galop maakt veel sprong. Daarin ook nog net iets te vast in de bovenlijn. Rechtsom vonden we hem beter en kon hij zich mooier al sluiten dan linksom. Maar als hij zich net nog even iets meer ontspant en dat hij zich iets beter laat rijden, komt hij nog mooier uit de verf, denken wij. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, een totale score van 74 punten. Dan gaan we nu kijken naar nummer 3. Nummer 4. Zo mooi van de Dembro Stables met Ingeborg Klooster. Ingeborg, als je zover bent dadelijk, veel succes. Schreeuw.
We hebben gekeken naar nummer 4, zo mooi van de Demo Stables met Ingeborg. Fijn voorgesteld, Ingeborg. Paard is eigenlijk in alles, blijft hij toch nog iets te kort en heeft dan weer te weinig lichaamsgebruik. De stap zou wat meer mogen rekken, is wel zuiver en heeft voldoende tact, maar is erg afgepast. De draf is wel vlijtig en heeft trit, maar mist er eigenlijk wat gedragenheid. En de galop heeft op zich ook wel weer sprong, maar ook daarin missen we toch wel erg de rek en het wat meer naar voren met wat meer lichaamsgebruik en wat meer ruggebruik. We hebben de volgende cijfers. Stap 6, draf 7, galop 6,5, houding in balans 7,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, maakt een totaalscore van 74 punten. We gaan door met nummer 5, Kira R. met Joyce Haier. Als je zover bent, Joyce, dan mag je beginnen. Succes!
naar Kira R. Met Joyce Haier. Joyce, je hebt er wel goed aan geprobeerd te rijden. Je moest het paard nog wel erg helpen. Het paard is nog wat zoekerig in de aanleuning. Mist daardoor nog echt wat kracht en balans. Het zou wat meer op eigen benen mogen lopen nog. We hebben een beetje het gevoel alsof dit nog net iets te vroeg komt eigenlijk. We zien best wel dat het paard kwaliteit heeft, maar ja, het is nog... en de stap is bijvoorbeeld wel heel groot, maar ja, het zou meer door het lijf over mogen stappen. De draf mag ze meer ondertreden vanuit het achterbeen en daarin ook nog wat meer op eigen benen lopen. We zien dus ook dat bijvoorbeeld in de verruimingen, dan komt ze gewoon nog net te kort. Ze kan nog net niet misschien helemaal aan. De galop heeft sprong, maar mist daarin ook het stukje gedragenheid. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 7, houding 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls een 7 en een totale score van 73,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 10. Nee, we gaan niet kijken naar nummer 10. Dit is niet... Dat is nummer 9. Nee, ik wou net zeggen. Maar ze heeft er een dingetje op van nummer 10. We gaan eens kijken naar nummer 9. Naar Anne Rianne van FNR. Met de Zoe Kuintjes. Zoe, als je zover bent, dan mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 9. Anne-Rianne van F en R met Zoe. Netjes voorgesteld, Zoe. Het paard lijkt af en toe nog wel wat groen in de africhting. Maar een paard wel met voldoende ruimte in alle 3 gangen en voldoende aanleg. Stap heeft voldoende tact, is ruim. Zou af en toe iets meer door de rug mogen stappen. Draf heeft veel swoeng en afdruk. Heeft ook een fijne uitstraling daarin. Galop heeft hij op zich een goede manier van galopperen. Alleen in de overgangen mist hij toch wel wat aan elkaar blijven en de nageeflijkheid. En daarin, vooral in de overgangen, mist hij toch wel wat lichaamsgebruik. We hebben de volgende cijfers. Stap 7,5, draf 7,5, galop 7,5, houding in balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, maakt de totaalscore van 79 punten. We gaan nu door met nummer 8. Grietje Rosanna K. Met Amazone Chrissy Houteman. Chrissy, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. Ja, doe maar.
E en H dubbel de maat maken. Tussen C en F arbeidsblok rechts achter. Tussen E en H dubbel de maat maken. Tussen C en F arbeidsblok rechts achter. BEB grote boven en sprong middengelop. Tussen F en A overgang arbeidsstap. Tussen F en A overgang arbeidsstraf. KXM van hand veranderen middendraf. KXM van hand veranderen in de middendraf. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsstap. KAF maar de hals laten strekken. F sleutels op maat maken. F sleutels op maat maken. FXG wenden. FXG wenden. Tussen X en G ophouden. We hebben gekeken naar nummer 8, Grietje Rosanna K. met Christy Houteman. Nou, Christy, probeer netjes te voor te stellen. Het paard mist nog wat activiteit van achteruit en daardoor ook nog wat ruimte. En hij versnelt nog gauw in de bewegingsafloop. Dus daar zou het achterbeen wat mooier onder mogen treden. Dat zien we dus vooral in de draf ook, dat het paard zich wat mooier mag dragen. In de stap heeft het paard wel ruimte, maar mag daarin nog wat actiever doorstappen. In de galop, dan heeft ze nog wel wat moeite om door te galopperen en zich te blijven dragen, waardoor ze veel snelheid gaat maken en blijft het nog te veel neerwaarts. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7,5, de draf een 6, galop een 6, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls een 6,5, een totale score van 70,5. Dan gaan we waarschijnlijk dadelijk kijken naar nummer 10. Dat is Grace van Grinneshof. Dan zien we je in de ring.
hebben gekeken naar nummer 10, Grace van Krinneshof met Hermina. Netjes voorgesteld, Hermina. Het is wel een paard wat wel een beetje breekbaar is in eigenlijk alle 3 gangen. De stap heeft op zich wel voldoende ruimte, maar mist toch wel wat buiging in het spronggewricht. Heeft wel voldoende tact, maar het draf heeft ook wel wat swoeng, maar lijkt ook wat behoudend. Mist hierin toch wel wat activiteit van achteruit. En gedragenheid, wat je weer terugziet in de verruimingen naar de middendraf. En de galop mist toch wel echt veel sprong en activiteit. En houdt zich dan ook wat vast in zijn lichaam. Blijft ook hierin wel wat kort. Rechtsom heeft hij dan wel iets meer sprong. Maar alles lijkt gewoon eigenlijk net iets breekbaar en iets gewoon wat zuinig. We hebben de volgende cijfers. Stap een 7, draf een 6,5, galop een 6, houding en balans een 6, souplesse een 6, schakelen een 6, impuls 6,5, maakt de totaalscore van 69,5. We hebben nu een kleine pauze en dan gaan we daarna door, misschien of waarschijnlijk met nummer 12 en anders melden wij het nieuwe nummer.
We gaan op dit moment kijken naar nummer 14, Imkjen met Age Okkema. Age, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. Kom maar.
gekeken naar wat kracht, zeg maar. Hè. Het mag wat meer onderdoor komen. In de stap de takt voldoende, maar de passen blijven nog wat kort. In galop heeft het paard voor linksom sprong en springt hij mooi de berg op, maar het blijft hij ook wat te strak in de bovenlijn. En rechtsom blijft ze eigenlijk weer te veel neerwaarts galopperen en missen dus daarin te veel sprong. Ze horen het niet. Nog harder? Harder? Dit beetje? Ah, oké, sorry. Moet ik overnieuw? Oh, oké, sorry. Ik eet dat ding bijna op. Maar we hebben voor de stap een 6,5, de draf een 7, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impulsen 7, een totale score van 73 punten. Dan gaan we even kijken wie we nu in de ring krijgen. In verband met, kunnen we net niet zien, maar ik denk dat het Merle is. Ja, Nummer 12. het is nummer 12, Fancy van der Vaart, met Merle Veurink. Dus Merle, als je zover bent, dan mag je dadelijk beginnen. Succes!
gekeken naar nummer 12. Merle, netjes gereden Merle hoor. Het is dat het paard gewoon nog eigenlijk wel moeite heeft om zich los te laten. En moeite ook met lichaamsgebruik. Daardoor heeft hij toch wel heel vaak moeite om die tact wat te houden en die regelmaat. Stap is ook actief, maar dan af en toe dan mist hij ook weer even een pasje. En dat zien we eigenlijk in alle 3 gangen wat terug. Die galop blijft wat strak. Rechtsom is dat wel iets beter. Maar mist hierin ook gewoon nog te veel losgelatenheid. We hebben de volgende cijfers. Stap 5,5, draf 6, galop 6, houding in balans 6, souplesse 6, schakelen 5,5, impuls een 6,5, maakt een totaalscore van 65 punten. We gaan door met nummer 13, Suzanne Wind. Ja. Met Friederike uit de Frieske Krieten. Suzanne, als je zover bent, succes. Nou, we hebben dus even gekeken naar nummer 13, Friederike uit het Frieske Krieten, met Suzanne Wind. Nou, we hebben met elkaar besloten om de proef te beëindigen in verband met dat het paard niet fit achtte om de proef af te maken. Dus vandaar dat we hebben besloten met elkaar om te stoppen. Dan gaan we kijken naar, ik zie Aage in de baan komen, dus we gaan even kijken welk nummer dat hij heeft. Ik denk dat het nummer 17 is. Ja, nummer 17 is het.
En dat is, nou ja, dan ga ik. Jeltje van Pankoeken met Aage Hokkemaders. En heel succes, Aage. Zet hem op.
We hebben gekeken naar nummer 17, Jeltje van Pankoeken. Een paard met absoluut een hele fijne instelling. Maar doet alleen nog wel wat jeugdig aan. En dat mag natuurlijk ook nog wel. Maar de wil en de impulsie is er absoluut. De stap is, heeft net voldoende stap wel en is wel zuiver. Maar oogt soms wat moeizaam. En mist dan ook wat ruimte. De draf is wel actief. Maar moet inderdaad dan ook duidelijk nog wat gedragener en wat in de oprichting blijven. En de galop is dan toch wel wat neerwaarts. Mist kracht om bergop te blijven. En heeft dan wat tempo nodig om in balans te blijven. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7, galop 6, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7,5, maakt een totaalscore van 72,5. Ja hoor, als die beter is.
We gaan nu kijken naar nummer 16, Drieske met Suzanne Wind. Suzanne, als je zover bent, dan mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 16, Drieske, met Suzanne Wind. Heel correct voorgesteld. Paard heeft veel houding en is heel mooi constant in het ritme. En ook in de aanleiding. Doet keurig wat er van de gevraagd wordt. In de stappen is heel correct. Eerste gedeelte wat gaas, maar later echt beter. De draf, veel ritme, veel balans. Galop, een fijne galopade met veel sprong en de berg op. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stappen 7, de draffen 7, galoppen 7,5. Houding en balans een 7, souplesse een 7. Schakelen 6,5 en een puls een 7. Totale score van 77,5. Dan zien we nu in de ring nummer 18, Jolene S.A. met Udo de Haan. Udo, als je zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar Jolene SA. Een paard wat heel veel activiteit laat zien. Zou af en toe misschien iets meer mogen rekken nog. Maar overal blijft de tact en de regelmaat ook goed. Galop zou nog ook iets meer rust in mogen. Maar verder wel heel veel sprong. Mooi bergop. En ook weer daarin valt gewoon op dat ze een heel fijn actief achterbeen houdt. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 7,5, galop 7,5. Houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 8. Maakt een totaalscore van 81 punten. We gaan door met, het kan zijn nummer 15 of nummer 19. Wij wachten het even af. 19. Oh, we gaan door met nummer 19. Jolanda van der Ridderdiek met Aag Okkema. Aag, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. Nou, kijk eens.
hebben gekeken naar nummer 19, Jolanda van der Ridderdiek met Age Okkema. Een fijn paard. De stap is in de takt correct. Zou nog wat meer ruimte mogen maken. Het heeft een actieve draf. Achterbeen blijft goed onder de massa treden. Soms mag het neusje er nog ietsje meer uitblijven. En dat zien we ook in die galopade terug. Goede sprong, veel activiteit, maar mag nog meer opwaarts galopperen. Volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 8, galop een 7, houding en balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7 en de impuls een 8 en de totale score van 81,5. Dan gaan we nu kijken naar... Oh ja, ik moet even omslaan hoor, sorry. Ja, ik mis nog iemand, maar we kijken nu naar nummer 20. En dat is Gaia Kristal Pracht B met Sybren Minkema. Sybren, als je zover bent, veel succes.
Gekeken naar nummer 20, Gaia Crystal Pracht B met Sibre Minkema. Een paard wat wel veel actie heeft, vooral in het voorbeen. Mist dat toch echt wel in het achterbeen. Dat ze toch wat weinig buiging heeft in de sprong. Zou achter gewoon wat krachtiger mogen ondertreden. Mist daardoor ook wat zweefmoment. Blijft dan af en toe wat in een hoger ritme. Aan het eind zagen we wel een stukje dat je zegt, nou daar pakt ze wat meer bodem en wordt het wat ruimer. Maar over het algemeen was het gewoon af en toe wat hectisch voor en dan kon het achter net niet meekomen. We hebben de volgende cijfers, stap 6, die blijft dus wat afgepast, heeft wel tact, maar mist daarin dus ook die ruimte. Draf voorbeengebruik 6,5, draf achterbeengebruik 6, draf zweefmoment 6, houding en balans 6,5, front 7, souplesse 6,5, impuls 6,5, maakt de totaalscore van 70. Dit was tevens de laatste deelnemer van de IBOP vandaag. Bedankt voor het kijken en tot een volgende keer.